Goedemorgen. Vandaag mijn gezonde ochtendgewoontes. Een ochtend helemaal alleen zonder de jongens in hartje Amsterdam. Sinds kort ben ik veganistisch en in deze video is het dag 2 dat ik veganistisch ben. En ik dacht dat het plantaardig eten moeilijk zou zijn, maar het gaat me echt verrassend goed af. Dus wat ik dan doe is mijn telefoon erbij pakken en kijken naar receptjes op Pinterest. En natuurlijk ook op YouTube kijken en op mijn Instagram om te reageren op berichten. Dat is eigenlijk hoe mijn dag dan begint. Mijn bed opmaken, want dat is echt een must. Want als dat niet gebeurt, dan ja, kan ik niet zo goed tegen. Ik kan niet in een onopgemaakt bed slapen. If you know what I mean. Hier doe ik nog heel even lekker uitrekken. Ja, dat is echt lekker in de ochtend. Sorry, maar dat moet altijd. En daarna is het tijd om te gaan mediteren. Ik neem altijd even de tijd om te mediteren, meestal 10 minuten. Ik gebruik de app Headspace daarvoor en Smiling Mind. Het zijn echt twee van mijn favorieten. Ik vind het altijd heerlijk om de ochtend wakker te worden en dan lekker met rust. En vooral als ik alleen ben, is de rust voor mij echt super belangrijk. Ja, het helpt gewoon met heel veel dingen. Wat voornamelijk doet is echt bewust worden van je gedachten en je gevoelens. En ja, daar sta je niet echt vaak bij stil, maar nu doe ik dat dus wel. En het helpt echt enorm. Na het mediteren nog heel goed uitrekken en dan ga ik naar beneden, want dan is het tijd voor mijn ontbijtje. Zoals ik al zei, ik ben veganistisch geworden. Ik vind het ook heerlijk om dan mijn ontbijt lekker gezond te houden. Let niet op de sokken. Je hebt ze vast in de shoplog voorbij zien komen, mijn favorietjes. En dan is het tijd om mijn smoothie te maken. Ik heb gekozen voor een smoothie bowl met allemaal toppings erop. Ik heb gekozen voor mango, ananas, sinaasappel. Met avocado. Ja, avocado vult gewoon echt heel erg goed. En ze hebben tegenwoordig bij Albert Heijn hebben ze avocado van de diepvries. Dus dat is echt ideaal voor mij. Nou, ik begin met de avocado. En daarna doe ik de rest van de stukjes fruit erin. Ik meng het altijd wel met water. Ja, soms ook met sojamelk. Maar meestal met water. Ik weet niet. Ik denk, in mijn hoofd is het altijd met water toch iets gezonder. Ik weet niet of dat echt zo is, maar... whatever. Sinaasappel, want ik vind als je een sinaasappel erbij doet, dat die dan echt lekker zoet wordt. En ik ben best wel een zoete kouwer. En ik hou wel van zoete dingen. Daarom doe ik het zoveel mogelijk met fruit. En hoop ik dat het daardoor wat zoeter wordt. Nou, zoals je ziet, wat water erbij. Gewoon vanuit de kraan, want dat kan bij ons in Nederland. En zo ziet het er dan uit. Ik pak nog wel wat spinazie erbij, want ik heb heel vaak last van ijzertekort. Dus ja, ik moet toch dan ergens mijn ijzer vandaan halen. Dus dat wordt dan spinazie. Iedere smoothie die ik maak gaat altijd standaard een scheut spinazie in. Meestal vers, maar als ik niet anders heb, dan doe ik diepvries. Ik weet niet waarom ik vers altijd doe. Het is beter om diepvries te nemen, omdat het veel langer houdbaar is. Maar ja, what the heck. Alles goed mixen, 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 mixen. Zoals je hier ziet, de blend, blend, blend. Ik vind dat zo hypnotiserend als je ernaar kijkt. Ja, raar gewoon, dus ik weet. Dan doe ik het lekker in een kommetje. Ik heb voor goji bessen gekozen om het lekker te toppen. Ook omdat ik het qua kleur heel erg mooi vind staan. Ja, ik weet, ik ben echt super raar. Maar ik weet niet, als het goed in kleur zit, dan smaakt het ook altijd veel lekkerder bij mij. Nootjes. Ik hou van nootjes. Ongezouten nootjes, of course. En nog wat kokos erop. Als topping. En dat is echt super lekker. Ik zou niet zeggen dat het lekker is, want het ziet er echt super vies uit. Maar je moet het echt een keer proeven. Het is echt lekker en het is hartstikke goed voor je lichaam. En om zo je ochtend te beginnen voelt gewoon al echt veel beter. Daarna is het tijd om even rustig op mijn laptop te zitten.
Ik ga nu 30 dagen proberen om vegan te zijn. Het is dag 2 en het gaat eigenlijk aardig goed. Ik voel me ook wel goed erbij. Het is niet dat ik het nu nog heel erg mis, vlees. Weet je wat het is? Toen ik die film zag, dacht ik wel eigenlijk, dit moet iedereen zien. Want het is zo cru hoe ze met die dieren omgaan. Hoeveel leed, hoeveel pijn, hoeveel ziektes het eigenlijk met zich meebrengt. Daardoor was mijn besluit wel heel erg makkelijk geworden. Ik dacht van nee, nu ga ik echt vegan. Ik had altijd al interesse erin en nu dacht ik nee, nu ga ik die knop omzetten. En ik, Marilou, word gewoon fucking vegan. Ik heb wel echt het idee dat het wat met me doet. Let erop mensen, dit is wel echt op een extreem luie dag voor mij. Meestal blijf ik dan nog heel lang achter mijn computer hangen en doe ik van alles en nog wat voordat het eindelijk tijd is zodat ik ga douchen en aankleden. Maar ja, wat wil je? Je bent een dagje alleen, dus ja, dan neem je ook toch alle rusttijd voor jezelf. Denk ik dan. Nou, hier heel charmant een smoothie naar binnen gewerkt. Het groene monster. Zo lekker. Ik lag nu net vanochtend wakker was. En ik had gegeten en alles gedaan. Heb ik dit binnengekregen. Het is dus een vegan kookboek. Die had ik echt nodig. Want ik had echt een beetje inspiratie nodig wat ik nu moet gaan maken. Want ik heb echt drastisch mijn leven in één keer omgegooid. En het is dit boek. Ik ben er echt super blij mee. Recepten. Ontbijt. Mijn favoriete maaltijd van de dag. Oeh, dit ziet er toch yummy uit. Een kop amandelmelk aanschrijven, vanille, snufjes er. Rijpe banaan, notenpasta. Oké. Okay.